Hoe was het optreden? Leuk. Een heel goed initiatief hebben we gedaan. Ja. We hebben 2 nummers gespeeld en we vonden het heel leuk. Ja. Wat heb je gezongen? Het vuurjaar en onze eigen slager, Hoi me eens vast. Bij ons in het scheutje, door gingen ze het vreutje, dat koerbaan van kind van Bertram. Ik trouwen met Doris, de 70 jaar is, en immers snapt er wat van. Dat tijden het vuurjaar, dat leden het lenteweer, want al wat jong is, had dat vreed zo geer. Dat tijden het vuurjaar, dat leden het lenteweer, want alles wat jong is, had dat vreed zo geer. Een aanrooien voor alle artiesten voor hierheen te komen. Wat vind je van het goede doel, de speelgoedbank? Ja, tuurlijk. Daar sta ik helemaal achter. Ik vind het sowieso een heel goed initiatief, omdat kinderen hebben gewoon speelgoed nodig. Klaar. En wie groot het ook zien en wie klein het ook zien. Ik vind het een heel goed initiatief van u. Ja.